beautiful ladies, dankjewel dat je kijkt naar een nieuwe aflevering Enterprise Me TV, baby! Zoals beloofd vorige week doe ik deze week een poging om je uit te leggen wat gezond is. Ondanks dat ik verkouden ben en een koortslip heb, jee voor geloofwaardigheid! In deze video focus ik specifiek op voeding. En waarom op voeding? Omdat ik het idee heb dat er over dit onderwerp de meeste verwarring heerst over wat nou precies gezond is. Disclaimer time. Ik ben geen diëtiste of een wetenschapper die onderzoek doet naar voeding. Waar haal je dan het lef vandaan om te gaan vertellen wat gezond is? Na heel veel boeken gelezen te hebben, dagenlang op het internet doorgebracht te hebben en een 3-jarige obsessie met dit onderwerp, voel ik me wel vrij zelfverzekerd om hierover uitspraken te doen. Mocht je zelf wel een officiële expert zijn op dit gebied, voel je dan helemaal vrij om mij aan te vullen in de comments. Dat waardeer ik juist heel erg. Voor het geval je je afvraagt, dude, hoezo maak je dan deze video? Er zijn toch al 1001 gezondheidsgoeroes die hun gezondheidsshizzle door je strot rammen met hun bananen en hun green juices. No worries, chica. Gezondheidsgoeroes zijn ook op mijn lijstje van people who need to pipe the fuck down. Als je niet weet waar ik het over heb, kijk dan de video van Jenna Marbles. Maar Ivana, je bent toch zelfs al met gezondheid bezig? Nee, ik geef juist advies en ik vertel alleen als mensen ernaar vragen. Of zoals nu bijvoorbeeld jij, die vrijwillig naar deze video kijkt. Maar als ik jou op straat een ijsje zie eten, dan kom ik echt niet naar je toe met gif, suiker is gif. Weet je wel hoe effing irritant het is als mensen dat doen? Wat jij eet, moet je voor je eigen weten, ouwe. Amsterdam represent, baby. Maar wat ik wel altijd uit mezelf zal zeggen is, een slimme meid is op haar toekomst voorbereid. Koppie koppie ouwe. Deze video bestaat uit 2 delen. In het eerste gedeelte vertel ik je waarom wetenschappelijk onderzoek naar voeding heel lastig is om te gebruiken als argument waarom iets wel en niet gezond is. En omdat je waarschijnlijk na het eerste gedeelte denkt, Oké, en wat nu? Geef ik je in het tweede gedeelte 4 handvaten die ik zelf gebruik om te bepalen of iets wel of niet gezond is. Voordat we beginnen nog even heel snel, steek een duimpje op als je dit soort video's nuttig vindt. En voor het geval je nog niet geabonneerd hebt op mijn kanaal, doe dat dan nu. Want dan hebben we elke week een chill date. Yay, voor zaterdag chill dates. Oké, laten we beginnen. Hoe vaak hoor je wel niet, onderzoek heeft aangetoond dat bijvoorbeeld chocolade gezond voor je is. Of dat een glaasje wijn per dag gezond voor je is. Je leest en hoort bijna elke dag over dit soort onderzoeken. Hel, sommige voedingsboeken bestaan eigenlijk bijna alleen maar uit verzamelingen van dit soort onderzoeken met wat gezelligheid ertussendoor en wat receptjes om het zeg maar op te vullen. Wat ze er allemaal niet bij vertellen is dat onderzoek naar voeding en welk effect het heeft in je lichaam mega lastig is. Deze 2 boeken leggen uit waarom zulke aanbevelingen soms gewoon ronduit gevaarlijk zijn. Het boek Wat is nu gezond is geschreven door Martijn Katam. Dit is een van de bekendste en, ik zou zeggen, gerenommeerde voedingswetenschappers in Nederland. Dit boek is uit 2008, maar ondanks dat het gedateerd is, vind ik het wel een hele goede uitleg wat het lastige is van voedingsonderzoek. En er staat naar mijn mening zeker hele waardevolle informatie in. Dit boek, In Defense of Food, is een wereldwijde bestseller en is geschreven door voedingsjournalist Michael Pollan. Het is behoorlijk langdradig, maar het legt ook heel erg goed uit wat er precies mis is met voedingsonderzoek en waarom aanbevelingen op basis van voedingsonderzoek soms ook gewoon echt gevaarlijk kunnen zijn. Een voorbeeld van zo'n mogelijk gevaarlijke aanbeveling is de jarenlange strijd tegen vet bij de bestrijding van obesitas. Maar daarvoor moet je het boek lezen. Ik ga het even kort voor je samenvatten. Dit zijn de belangrijkste problemen van voedingsonderzoek. 1. Je moet veel mensen hebben die aan je onderzoek meedoen. En 2. Je moet jarenlang data verzamelen. Heel veel onderzoeken voldoen niet eens aan deze criteria. Nee, ook niet onderzoeken die je in wetenschappelijke tijdschriften leest. Daarom hoor je heel vaak na een tijdje weer, Upsie, bubu, chocola is toch niet zo gezond voor je. Porqué? Porqué? Nog een ander lastig punt van zulk onderzoek is, als je dus veel mensen over een langere tijd wil volgen en data van hen wil verzamelen, kost dat je heel erg veel geld. Wie gaat dat betalen? Nou, commerciële bedrijven die betalen alleen voor onderzoek waar ze zelf een economisch belang bij hebben. Dus onderzoek waaraan ze achteraf ook geld kunnen verdienen. Ik zeg niet dat ze evil zijn, ik zeg dat ze een zeer valide economisch argument hebben. Dit is ook de reden waarom geen enkel commercieel bedrijf onderzoek zal doen naar een natuurlijk voedingsmiddel. Zoals bijvoorbeeld, ik noem maar wat, broccoli. Op broccoli zal je namelijk nooit patent kunnen aanvragen. En dat betekent dat je er achteraf ook geen geld mee zal kunnen verdienen. Maar oké, stel je hebt dus wel veel geld. En je gaat dus heel veel mensen
jarenlang volgen om veel data van hen te verzamelen. Wat je dan doet is deze hele grote groep met mensen indelen in meerdere groepen. En deze groepen ga je aan verschillende stimuli blootstellen om te kijken of er verschillen ontstaan tussen de groepen. Het probleem is, als je bijvoorbeeld, laten we even bij de broccoli blijven, als je wilt testen of broccoli een bepaald gezondheidseffect heeft bij mensen, dan moet je eigenlijk ook een placebo hebben van broccoli. Maar hoe maak je een placebo van broccoli? Nog een ander punt van voedingsonderzoek. We zijn nog lang niet uitgeleerd. Op dit moment is de heersende wetenschap dat een voedingsmiddel niet meer is dan de som der delen. Dus elk voedingsmiddel bevat eiwitten, koolhydraten, vetten, vitamines, mineralen. Waar heel vaak aan voorbij wordt gegaan is dat deze verschillende onderdelen niet op dezelfde tijdstippen ontdekt zijn. Dus er worden nu aanbevelingen gedaan op basis van wat we nu weten. Maar stel je voor, ik noem maar wat, 20 jaar terug kennen we geen vet. En iemand zou gaan roepen, nee, je moet eiwitten uitsluiten, want het zijn de eiwitten die je dik maken. Zie je wat het probleem is? Je doet uitspraken op basis van onvoldoende informatie. Je kan er niet van uitgaan dat wat we nu eten, dat alles is wat er over voeding valt te weten. Want misschien ontdekken we over een paar jaar weer een nieuw bestanddeel, wat weer een heel ander effect blijkt te hebben. En daarmee kom ik bij het laatste punt. Elk lichaam is anders. Elke lifestyle verschilt wel een beetje van elkaar. En dan vind ik persoonlijk het soms zelfs ronduit gevaarlijk om aanbevelingen te doen in het kader van een soort one size fits all idee. Want wat voor 100 andere mensen goed is, betekent niet dat het ook voor jouw lichaam goed zal zijn. Wil je er nog? I know, het is echt heel veel en het is echt heel ingewikkeld. Maar het maakt je wel een beetje paranoid. Ik vertrouw niemand meer! Ik had er zelf ook mega last van en daarom geef ik je nu 4 handvaten die ik zelf gebruik om te bepalen wat wel en niet gezond is. Het eerste handvat wat ik je wil geven is, neem alle informatie tot je die je tot je wil nemen, maar blijf altijd kritisch. Je hoeft niet alles over te nemen wat je leest of ziet. Je kan er gewoon uitpakken wat jij zelf kan gebruiken en de rest kan je gewoon negeren. In de voedselzandloper bijvoorbeeld staat een heel gedeelte over suikervervangers, waar ik totaal niet achter sta, dus dat heb ik ook gewoon meteen geskipt. Het tweede handvat wat ik je wil geven is een kleine shortcut, want de rode draad die ik zelf heb gezien in heel veel onderzoek, in heel veel boeken, op internet en video's die ik heb gezien, is dat bij de basis blijven, dus zoveel mogelijk onbewerkte voeding eten, het beste is voor het menselijk lichaam. Ik heb het zelf ontdekt als clean eating en dat betekent als ik een potje koop, naast het feit dat ik gewoon heel veel losse voedingsmiddelen, dus bijvoorbeeld groente en fruit, gewoon zo koop, dat als ik een potje koop, dat ik dan altijd naar de ingrediëntenlijst kijk of daar niet meer dan 5 ingrediënten zitten. Dat is een soort van vuistregel. Maar als er meer in zitten, zit er dan iets in wat ik er zelf niet in zou stoppen als ik het zelf zou maken. Groente schijnt wel echt de holy grail te zijn, maar blijf ook toch dicht bij je eigen voorkeuren. Vegan schijnt namelijk ook echt mega gezond voor je te zijn. Niet als je 10 bananen als ontbijt eet, maar daar kom ik zo eventjes op terug. Maar vegan past op dit moment niet bij mij. Dus hoe gezond het wel niet is, dan ga ik het gewoon niet doen. Dat betekent niet dat ik het niet over 5 jaar ga doen, maar niet op dit moment. En dan kom ik even terug op die bananen, want mijn derde handvat voor jou is, varieer met je voeding. Een extreme hoeveelheid van één bepaald voedingsproduct levert jouw lichaam te weinig variatie om alle voedingsstoffen binnen te krijgen die het nodig heeft. Dus je moet gewoon heel veel verschillende dingen eten om jouw lichaam van alle voedingsstoffen te voorzien. En het vierde handvat is een soort van bonus dingetje wat ik zelf altijd gebruik, luister naar je eigen lichaam. Dit geef ik ook bijna altijd als antwoord als mensen me vragen van, hey, hoe kan het dat jij zoveel eieren eet, want ik heb gehoord dat het ongezond is. Nou, klopt, heb ik ook gehoord, maar ik heb ook gehoord dat het wel weer gezond is. En ik merk bij mijn eigen lichaam dat ik geen vervelende reacties op eieren krijg. Dus dan eet ik gewoon een hoeveelheid eieren die voor mijn lichaam prettig is. Met natuurlijk het derde punt in mijn achterhoofd, ik varieer ook gewoon heel veel met voeding. Hetzelfde geldt ook voor plantaardige melk. Ik was zelf overgestapt naar sojamelk. Nou, mijn huid was ontploft. Ik ben er dus achter gekomen dat het gewoon door sojamelk komt. Even no offense, ik wil niet mensen beledigen die plantaardige melk drinken. Maar amandelmelk zit er helemaal niet zoveel amandelen in. Het is grotendeels water en er zit heel vaak ook suiker in. Rijstmelk is voor het grootste gedeelte is gewoon wit rijst. Wat eigenlijk in mijn ogen gewoon pure suiker is. Dus of plantaardige melk nou zoveel gezonder is dan gewone melk, ik weet het niet, maar ik maak voor mezelf de keuze om gewone melk te drinken, omdat ik daar geen gekke reacties van krijg. Luister heel goed naar je eigen lichaam, want je lichaam geeft over het algemeen gewoon echt hele goede signalen af
als het iets niet fijn vindt. En dan zijn we alweer aangekomen bij het einde van deze aflevering. Ik hoop dat ik je een beetje op weg heb kunnen helpen over wat nu precies gezond is. Hoewel dat gewoon echt een heel lastig onderwerp is. Voor volgende week mogen jullie zelf kiezen wat voor aflevering je wilt zien. Ik heb namelijk de apple crumble cheesecake heb ik geperfectioneerd. Dus ik kan je die laten zien. Of je krijgt een aflevering met celebrity inspired party outfits. Nee, het is zeker niet te vroeg om te beginnen met shoppen voor de feestdagen. En ik hoop je met die video te inspireren, zodat je nu alvast je slag kan slaan en straks niet door die feestdagen hel door de stad hoeft te gaan. Laat maar even weten in de comments wat jij wil zien. En als je geabonneerd bent, dan hebben wij weer een date volgende week. Dankjewel voor het kijken. Luister naar je gevoel. Doe dingen die je blij maken. En dan komt het allemaal goed. Zit je wel lekker in je vel? Weet je? You go girl. Ik ben super trots op je. Deel.